Goeiedag iedereen te Hulst op zaterdag. Nog wat ochtendbeelden, praktisch middag. Ja, momenteel zie ik hier ook de kermis staan. Hulst leeft vooral vanaf de namiddag en de avond. De mensen komen hun boodschappen vaak doen in de ochtend. En dan van de namiddag heb je wel redelijk veel volk dan aan de horeca-locaties.
Het is ook een binnenstad dat je vlot met de fiets in amper 6 minuten ben je aan de andere kant. Zo aankomst Hulst busstation, natuurlijk te voet. Kom je wel om 5 tot 25 minuten van deze locatie naar de andere kant. Zo'n winkelcentrum. Of je moet reizen met een Flixtaxi hier, de hub. Kan je dus ook afstappen rechtstreeks aan het winkelcentrum Stationsplein. Natuurlijk wel voordelig, hoef je niet alles te stappen. Zo, ik ga nu exit Hulst.